De dienstingang. Lijkt mij een goede plek. Maar al lang voor de mosasauriër en de zeeschildpad was er leven, plantenleven. In de botanische tuinen van Universiteit Utrecht kun je nu nog precies zien hoe dat zich ontwikkeld heeft. Waar het om gaat, dat is dit. Dus dit zijn een aantal bladmossen en een aantal levermosjes. En dan pak een beet 450, 475 miljoen jaar geleden. Dus dat is echt een onvoorstelbare hoeveelheid tijd. Zien we die eerste landplanten. En dat waren eigenlijk dus dit soort groepen. Dus onder andere die mossen. En die mossen die blijven heel klein. Hè? Dus die zijn eigenlijk zoals je ze hier ziet, zoals je ze ook in het bos ziet. En dan zijn dit soort dingetjes die je dus hier ziet, die hele kleine steeltjes die je daar ziet. Die puntjes? Ja. Dat is eigenlijk waarmee deze plant zich voortplant. Oké. Dus je hebt eigenlijk het mos zelf. Nou, dan komt daar zo'n, wat we noemen, sporofietje uit. En daar komen dan de sporen uit. Maar is dit om en nabij hetzelfde mos als toen? Of in ieder geval zit Nou, het in de er... basale karakteristieken wel. Hè? Dus Ja. wat je hier ziet, is ze hebben nog steeds geen vaatbundelsysteem. Nee. Om even wat te noemen. Dus ze kunnen nog steeds eigenlijk niet groter worden dan dit. Nog steeds geen water dat door de Ze hebben, steeltjes precies, ze hebben nog geen wortels bijvoorbeeld. Dus als je een boom hebt, die heeft wortels. Zelfs kleine kruidenplanten die hebben wortels. Dat hebben deze nog niet. Dus allemaal dat soort basale karakteristieken, die zijn hetzelfde gebleven. Gaan we weer even door een zwembad. Maar de afgelopen 450 miljoen jaar is er van alles bijgekomen. Vaatsystemen, groot en klein blad, stammen, bloemen, andere voortplantingssystemen. Kortom, de evolutie aan het werk. Als je gaat kijken naar het ontstaan eigenlijk van vaatbundels, wat natuurlijk ontzettend belangrijk is geweest. Hè? Dus als je hoger wil worden of je wil groter worden, dan moet je ook transport hebben. Van water? Van water inderdaad. Ja. En wat je hier ziet eigenlijk, wat je bij die mossen dus niet zag, is een vaatbundelsysteem. Dat heeft pak een beetje 50 miljoen jaar geduurd voordat je eens een keer wat we dan noemen een soort proto-systeem had. Dus niet echt een vaatbundelsysteem, maar een heel eenvoudig vaatbundelsysteem. Dus als je naar dat blad kijkt, je ziet eigenlijk de hele tijd dat hij deze stukjes maakt. Dat betekent niet dat ze gelijk 30 meter werden, maar je kan wel ietsjes hoger worden. En dan heb je dus een voordeel. Varens hebben weer veel groter en ingewikkelder blad. Onder het blad zitten zaadsporen om zich voor te planten. De mossen hadden dat nog niet. En nu krijg je echt bladeren. Ja. En groot ook. Ja. Dus dat is dan weer een volgende stap in de evolutie. Precies. Dus dat is echt, je ziet eigenlijk dat die evolutie van het vaatbundelsysteem, dat gaat hier eigenlijk steeds verder. En Dus bij die... waarom is dit een evolutionair voordeel? Dus wat je krijgt is dat je allerlei nieuwe variaties kunt creëren. Want je krijgt meer mogelijkheden om ook mee te variëren. Je kan groter worden. Dus kun je andere type blad krijgen. Andere grootte van bladeren krijgen. Je kan ook zorgen dat je bijvoorbeeld elders je materiaal vandaan haalt. Dus op het moment dat je een vaatbundelsysteem hebt dat zich echt aan het evolueren is en je krijgt echte wortels, zie je ook dat bijvoorbeeld planten of heel diep kunnen wortelen of heel breed kunnen wortelen. Dus dan krijg je allerlei aanpassingen. Zo grappig, want als jij het allemaal zo uitlegt, denk je, oh, nou, dit is allemaal heel duidelijk. En zo ging het, hop, hop, hop. We hebben het natuurlijk al over miljoenen jaren. Miljoenen jaren. Mensen die relateren heel vaak aan zeg maar, die 65 miljoen jaar geleden. Hè? Dus toen de dinosaurus zeg maar, uitstierven. Ja. Als je dat vergelijkt met de evolutie van planten, is het eigenlijk nou, niet peanuts, maar het is wel maar een heel klein stukje. Ja. Met andere woorden, evolutie duurt gewoon verschrikkelijk lang. Dat is eigenlijk het hele eieren. En dat is natuurlijk ook een relatie met wat we vandaag de dag zien gebeuren. Als je nagaat bij klimaatsverandering, mensen ook wel eens vragen van waarom passen soorten zich niet gewoon aan? Nou, dat doen ze wel, maar dat gaat niet van de een op de andere dag. Dus we zien ook wel dat er veranderingen plaatsvinden. Dat kunnen we ook wel observeren. Maar dat gaat gewoon niet snel genoeg. Ook planten vinden manieren om te overleven. Kijk, als je naar deze plant kijkt, Ja? dan zou je misschien denken er is iets mee aan de hand. Ja, die witte puntjes bedoel je? Precies. Je ziet hier allemaal stipjes. Ja. En die zitten eigenlijk op elk blad. En als je nou heel goed kijkt, dan zitten ze ook nog eens een keer op elk blad een beetje op dezelfde manier. Allemaal een beetje in zo'n V-vormpje. Zie je dat? Hier zo 1, 2, 3, Ja, 1, 2, 3. ja. Hier zo'n V-vormpje, daar zo'n V-vormpje. Die plant is niet ziek. Dat is een passiflora. En die heeft die stipjes omdat die insecten wil laten denken dat er al eitjes liggen op die plant. Ah, nee. Ja, zodat een andere denkt van, oh, dit blad is al bezet. Dan ga ik ergens anders heen. Een soort afweermechanisme. Het is eigenlijk een soort afweermechanisme, ja. Een soort fopperij om te zorgen dat hij dus niet zo gauw met eitjes belegd wordt. Want je kan je voorstellen, zodra dat insecten dus rupsen worden, ja, dan eten ze dat blad op. En dat wil zo'n plant natuurlijk proberen te voorkomen. En dat is dus fascinerend als je dus nagaat dat dit ooit begonnen is als een kleine variatie. Ja. Een foutje eigenlijk, Een foutje. wat geleid heeft tot een evolutionair voordeel. Dit is trouwens wel een leuke. Dit is Wollemia. Dit is een naaktzadige.
Dus net hadden we die varens. En die varens, dat waren echt nog sporenplanten. Die hadden dus geen zaden. En dan zie je dat geleidelijk ook een transitie ontstaat naar het hebben van zaden. En een voordeel van zaden ten opzichte van sporen is dat je ze voedsel mee kan geven. Dus we kennen allemaal zo'n zaad. Als je een appel opensnijdt, er zit bijvoorbeeld ook zaad in. Als je een dennenboom hebt en je schudt daarmee en er zitten zaden in, komen ze er ook uit. En dan geeft een plant eigenlijk voeding mee aan de nakomelingen. En dat is natuurlijk een voordeel, want als je dan ergens terechtkomt, kun je gelijk starten. Terwijl bij sporen is dat niet zo. Dus dan moet je maar tussen aanhalingstekens hopen dat je op een goede plek komt waar je kan groeien. Ja. De vlinderkas. Ja. Oeh, dit wordt weer lekker warm, denk ik. Ja. Nou ja, we proberen hier natuurlijk een habitat, zoals we dat noemen, te creëren voor deze vlinders. Ja, en dan komen we bijvoorbeeld bij dit soort prachtige exemplaren. Kijk, dan heb je het echt over de bloemplanten. Ja. En dan... Die bloemplanten, de eerste bloemplanten, dus de groep van de bedektzadigen, ook met een mooi woord, waarbij die zaden waar we het net over hadden, dus niet meer los liggen, zoals in een dennenappel. Maar dat ze vaak omgeven worden door een vrucht. Denk bijvoorbeeld aan een appel. Ja. Maar die vrucht kan allerlei vormen aannemen. Het hoeft niet zo groot te zijn altijd als een appel. Ja, dan heb je het pak een beet 130 tot 150 miljoen jaar geleden. Je ziet dan ineens een enorme variatie ontstaan. Want die bloemen die kunnen hele specifieke interacties aangaan met bijvoorbeeld insecten. Dus dan zie je dat soms een bloem bestoven wordt door maar één specifieke soort van een insect. Dus je krijgt extreme relaties eigenlijk, met een mooi woord, die co-evolutionair processen ingaan. Die dus samen evolueren. Nou, dit is maar één voorbeeld. Maar je ziet natuurlijk om je heen tulpen, rozen, madeliefjes, paardenbloemen. Natuurlijk een enorme variatie. En als je dan gaat kijken naar de diversiteit van het plantenrijk, dan zijn die bloemplanten ook by far het meest divers.